Waar moet ik even mee beginnen? Misschien met een proziet. Oh ja, daar gaan we. Ein Prosit, der Gemütlichkeit. Ein Prosit, der Gemütlichkeit. Ziegezacke, ziegezacke. Ziegezacke, ziegezacke. Wir gaan auf. Traktor is lei is een boer. Het kouwen met prei en verkip alles door. Smorgens vroeg op, de ganse dag werken. En nou zit hij hier, zo zwaar als een bergen. Het heier tot 3 uur gezet. Alleen zijn jas, dan is hij vergeten. Prinsengelijn, zit je er klaar voor? Oh shit! De stemmen zijn nog een beetje naar de kloot van gisteravond. Maar voor zin waren nog een beetje. Ik ben zo verleefd. Als ik dich zie, ben ik blij dat ik leef. Ik ben zo verleefd. Nog een keer. Ik ben zo verleefd. Houd me in vast en dan luurt ze mij pas. Als ik alles vergeet en los en ben stil of ik zag. Ik heb goed liefde dat je mij kan kost. En hij me en zing zo lief dat ik denk aan dat zingen en dan hij nog niet zo. En dan zoek ik zo mij op dat liedje en begrijp ik nooit meer. We hebben dus met vaste loven op de bombardon. Wij uit hier van boven op de diekje-trom. Ze is van in een Hollandse taak. Tante Annie is rustig aan. Wordt er op je trom, jouw huid zou ik weer maar. Tante Annie, alaaf. Alaaf. Tante Annie, geef hem haver, is dat eigenlijk hè? Geef hem haver, joh. Zullen we gaan doen?
Geef hem. Geef hem. Loemelen, loemelen.